Ja, ik wil even het raadsel oplossen. Jullie denken, wacht even, dan 83, 30 jaar geleden. Wie oud moet dat dan zijn? 63. Dus dat is nog hoopvuldig. Wat gaat voor door, jongen? Dankjewel. Ja. Dat is ook vervelend. Tim Onderhoek, kan er wat opnemen? En zo was het nog weer. Toegabe. Zullen we nog een nummer? Wil jij nog gaan? Tom de Heijn. Ja, jongens, Tom de Heijn. Ja. En dan komt Kom er nog een keer. Tom de Heijn, kom er nog een keer. Misschien, ja, we zijn het zelf. Solliciteren. Ja, is het een korte? Ja, doe maar uit. Ja, hartstikke bedankt. Dan kan ik voor een nummer minder spelen. Kunt de Emmer ook nog? Ja, dat komt, ik hoop dat er... Oké, jongens, zo probeer ik. Dan kunt de bas storken. Oh, dat is wel eens kan. Bloemenvlaai hier, gij. Ja, kent ze hem, de zuid in E. Bloemenvlaai. Dat hebben we geklaut van Van Morrison. Ja, Gloria is dat eigenlijk. Ja, dat weet nog een beetje. Dat weet je niet, toch? Maar wat is als we die lampenkap kunnen spelen dan... Ja, dat kan ze... Dat repertoire van Janse Bakken zeker. Doe, wis, mee, bloemenvlam, bloemenvlam, bloemenvlam. Dat is 60 stuk. Oké, jongens. Ja, Jos kent dat, ja. Dit was een experiment. Dit is... Nooit geoefend. Nooit geoefend. Echte muzikanten draaien hier de hand niet voor. Dat mag ik niet meer doen, jammer. Kom maar, val eruit, dat niet te krijgen. Kom maar, val eruit. Bloemenvlaai, jongens. Bloemenvlaai, kom maar. Ja, dat